Goeie. Door het provinciehuis aan de Twabaksmerk in Ljouwert na een fikse opknapbeurt waar iepen waren in 2012, wilt Jild blijkbaar dan het eens op. En dus hebben we zo'n tijd de reden van Friesland. Eén keer per jaar waar en wordt een randstedelijke hapsnurker uitnoegen die het waardoor Friesland en de vrouw jeuzelt. Uit zijn Gerrit Heemstra, maar die hier gewoon een waarpraatje. De reden is in de Steerdenzeel. Dat is uw spronkje. Mooi dat hij wat meer broek wordt voor oorzaken die twarren net van het steed te krijgen in Friese politiek. Al gaat het me nu ook weer de 4 dat je de Boski kennen en dat de Rier van Vlieland daar vergaderen en dus in zijn geheel in het nachtleven van Ljouwert landen kwam. En de inwoners van Vlieland die konden net bijwijzen, maar dat door zijn oorzaak net denk ik. Bij de reden van Friesland zit hij elke keer wat ongedurig heen en weer te skeuken. Je jaren hoe een beetje die redenaars van Friesland en een Friese meerskip witten. Wis, ze prijzen die hemel in, dat ze zo goed betellen worden voor haar verhaal, maar ze hebben justjes altijd de verkeerde toon. En we kennen in Friesland een genoeg die het een beter verhaal horen kunnen zoeken. En die zitten soms in de Steerdenzeel te skeuken, maar uit respect voor organisator Arno Brok houden ze haar ik nog stil verzeld. De Vrood wordt een discussiecafé. En dus Brok wil we wat meer actie in de zeel. Hij helpt Tamara Benima. We hebben al er nooit van haar jet, maar ze is rabbijn. Dat is een soort van noordelijk Joodse bischop of zo. Nou, de zeel die skeukte weer in de steertebankjes, maar ze ziet nou al je recht op wel gloeiende. Want Benima zei dat de oerhiet en meerskip in ons land de net vaccineerden van corona racistisch behandelen, liekens de Duitsers in de oorlog met de Joden dienen. Haar verhaal stiert volslijn onterjocht in de reden van Friesland, want het giert dus net over Friesland. En ze willen net uitsprutsen of Siebold van Haasma Buma, de burgemeester van Ljouwert, die stie al oranje. Wel gloeiende. Nou ja, hij zei het wat oors, maar hij accepteerde haar verhaal volslijn net. Zeker net doet in de discussies ze zelfs het nog wat versterken. Ze gier de meest idiote sociale mediascrewers aan alle kanten links en rechts voorbij. Buma waren op twee wijzen rekken. Als mens en in zijn werk. Als mens omdat de Duitsers zijn paken, die ik burgemeester weer, deermakken ha. Hij viel dat de Holocaust ik zijn familierekken had. Als bestuurder is Buma voorzitter van de veiligheidsregio, de Friesland. Dat is een verplicht orgaan waar alle gemeenten in zitten. Dus hij, en net Brok, is in Friesland de oorsprutse figuur als het gaat om het coronabeleid van het kabinet. Als Rutte deze west zei dat we wel in een restaurant eten maaien, als we het moelkapje maar ophouden, dan moet Buma dat verdedigen en uitvieren. Hij had zaken die in Friesland totaal net spelen, dagsdwaan en sissematten. Een evenement, dat is hier heel wat oors als in Rotterdam, maar hij moet diezelfde regeltjes uitvieren. Maar daarom kan je hem nou net op een Duitse oorlogsbul te smieten, wat Benima wel die. Elk is mij Buma oer Benima hinnenwalst naar de reden. Maar denk erom, er is ook een orenkant. Ik had de afgelopen weekend bij een heel soort mensen merken dat ze het net meer raar vinden zoen als de coronavaccinatie verplicht te worden zoen. Het is alleen dat wij een vreemde, democratische vrouw al 1000 milieu een moelkapje voor haar matten omdat ingen wapperaar net een prik had wil. Als ik morgen een hetverzakking krijg van dat verhaal van Benima, ken ik net lang in het ziekenhuis van Snits, want dat lijkt vol urkers. De vaccineerden. Ik niet vinden dat elke recht had om net vaccineerd te worden, zo'n dat bliksems graag willen dat de wegerien al jaar een prikje krijgen. Voor haar jaren die net vaccineren ta een groep die vanwege uw zoons en lebers wat oors behandelen worden mat en net overal een meiden van ken. En die groep bestaat dus uit mensen die er zulke mensen als een reden van Friesland houdend Frammeske op een Joerdijsk holocaust eftige wijze op een zietspoor belanden bidden.